Wat begon als een vriendengrap is teruggegroeid tot een echte challenge. De Snet Challenge die is ontstaan 4 jaar bij uw vriendengroep. Daar wie op een gegeven moment een discussie over wie de beste snetmeidje koe. Nou, dat was een felle discussie. Dus Gerrit en ik zeiden, nou, dan moet het mes maar op tafel en dan moet de warie maar naar boven. Een goede snet, waar moet het eigenlijk om voldaan? Ja, dan moet geen vlees in zitten. Het moet net wetterig worden, het moet een beetje smaak hebben, maar vooral genoeg inhoud. De lepel moet erin staan blijven. Ja, ik had een geheim ingrediënt. Is een beetje misgang, een beetje te volle voorinkomen. Ik wil me een beetje onderscheiden, maar in bepaalde substanties. Ik heb een beetje chili in die. Ik denk van, misschien kan ik me daarmee onderscheiden, want die vrouwen die je natuurlijk eigenlijk al die meiden die door het al jaren en daar kan ik nooit van winnen. Ja, nou ja, dat is natuurlijk eerst de smaak. De smaak is natuurlijk het belangrijkste. Maar wat zit erin? Hoe gaan ze het kleermaken? De dikte van de snet. Nou ja, en hoe ziet het eruit? Nou is er ook een speciale verbintenis met die eerste prijs? De laatste Snet Challenge is een goede vriendin van ons, Alice Magila Koster, die is winnares geworden. Ja, afgelopen augustus is na een lange strijd van 4 jaar is Alice helaas komen te ontvallen. Nou, wat hebben we dus gedaan? We hadden de snetbokaalbeker omtoveren naar de Alice Magila Koster snetbokaal. Daarnaast hebben we een redelijk mooi bedrag naar de kankerbestrijding thuissturen willen als ondersteuning in de hele opzet. Ben je zelf ook een snetliefhebber? Ik maak het wel. Ja wel. Maar ik heb wel zin hoor. Ja. Nee, ik maak graag ja.